In dit weekend wordt overal in Zeeuws-Vlaanderen sport bedreven. Van serieuze wedstrijden op hoog niveau tot een leuk potje voetbal met je vriendenteam. Maar in Den Dullaert was zaterdag een andere tak van sport bezig. De legpuzzelwedstrijd. 25 teams van maximaal 4 personen moesten zo snel mogelijk een puzzel van 1000 stukjes in elkaar zetten. En daar heb je wel een hele goede tactiek voor nodig. En dat is wel eens chaos, denk ik. Orde in de chaos zien te krijgen. Maar nee, het is de eerste keer dat wij dit meedoen. Dus we gaan het zien of het lukt of niet. Nou, dat weten we eigenlijk nog niet precies. Het is wel eens mislukt met de vorige tactiek. Dus we hebben nu een nieuwe ontdekt. Dan kan ik uit opmaken dat jullie al vaker mee hebben gedaan? Ja, dat is de tweede keer. Dus nog niet echt veel... We hebben geen ervaring eigenlijk nog. Puzzelen. Nee, doe maar wat. Een beetje sorteren op kleuren. We zijn hier zo rood-wit aan het sorteren en ik ben bezig met een boom. En verder is het voornamelijk gewoon heel veel zo snel mogelijk aan elkaar leggen. Ja, eigenlijk puzzelen. Gewoon blijven aan elkaar, stukjes aan elkaar leggen. Hè? Zoveel mogelijk in bakjes gooien en dan kijken of het iets kunt. En uitzoeken van alle banners. Dus dan kijken of je daarmee een beetje doorkomt. Zijn jullie wel fanatiek puzzelaars thuis? Jawel. Ja. Soms met periodes, maar het is lang geleden. Ja, dat was dus meer een beetje corona-hobby zo, hè? Wordt er vaker gepuzzeld thuis? Ja, best wel veel. Zeker oma die puzzelt heel veel en wij puzzelen thuis ook wel eens. Ja, maar zo fanatiek als dit niet hoor. Nee. Ik wil zeggen, er kwam wel een fanatieke ja vanuit oma de kant. Ja, oma is fanatiek. Ja. Moet er dan ook gewonnen worden vandaag? Nee hoor, wij doen gewoon mee voor de lol. Ja, precies. Ja. Jullie zijn maar met z'n tweeën vandaag, zijn jullie dan in het nadeel? Nou ja, geen idee. Ik puzzel in mijn eentje vaak sneller dan met z'n vieren. Dus ik hoop dat met z'n tweeën nog ietsje sneller gaat dan met z'n vieren. Maar we gaan het zien. Ik hoop dat we hem afkrijgen binnen 3 uur, dat is het eerste doel. Proberen hoog te eindigen eigenlijk. Dus ja. Dus hij moet wel af? Ja, dat proberen we wel. Daar gaan we wel voor. We staan wel positief in, ja. We zijn een beetje de kantjes aan het verzamelen en een beetje de duidelijk herkenbare stukjes met tekst en zo. Ja. En dan van daaruit zien we wel wat er komt. Ja hoor. Ja, want dat is wat je nu aan het doen zijn, een beetje sorteren van de puzzelstukjes. Ja, op kleur. En ik heb alle banners eruit gehaald. Dus dan kijken of we daarmee in end komen. Ja, maar die keuze kun je natuurlijk pas maken toen je de puzzel zag. Want je wist niet van tevoren ook, ga banners sorteren. Nee. Dat is gewoon doen als je denkt van nou past het. Dus dan kun je er nou mee verder. Ja, en wat is nou het doel van vandaag? Lol hebben. Gewoon lol hebben, ja. Een beetje leuk puzzelen.